Bij ons in Pelamaas is altijd wel iets te beleven. Als het nu gaat om lifestyle, het verenigingsleven of gezellige activiteiten, Pelamaas zit niet stil. Welkom bij ons in Pelamaas. Wij zijn op bezoek bij Piet Beten in Baarlo. Hij is een man met groene vingers en houdt zijn park van 12.000 vierkante meter helemaal zelf bij. Nou, wat hebben we hier te bieden? En u ziet het, een heel mooi park, een tuin. We hebben heel veel kippen, fazanten. En verder ben ik begonnen met krillen toen ik 6 jaar oud was. Dus al die jaren heb ik parkieten en vogels gehad. Piet vertroetelt hier ook kippen, fazanten en duiven van heel aparte rassen. Zijn grootste passie vanaf zijn 6e jaar zijn toch zijn collectie grasparkieten. In 1973 ben ik begonnen met de parkieten. Waarom ben ik mee begonnen? Ik had een bedrijf en had ik meer tijd voor nodig dan voor de vogels. Want voordien had ik allemaal kanaries en tropen. Toen had mijn dochter 1 parkiet in huis en dat beviel me zo goed, die hoefde je hem alleen 's avonds te voeren. Dus ik ben in 1973 overgegaan tot parkietenkweek en daar heb ik me nog steeds in verdiept. En de laatste jaren heb ik me bezig gehouden met het kweken van de leeswingparkiet, waar ik dan ook in 2011 en 2015 Nederlands kampioen ben geworden met die kleur. Dit zijn 2 gele leeswings die wat aanzienlijk weer beter zijn dan de witte. Ze hebben een hele goede vleugeltekening. En je kunt zien hier in breed in de voorkop. Het worden hele goede tentoonstellingsvogels eigenlijk. En deze zijn ongeveer 24 dagen oud. Dan kan ik deze als voorbeeld geven. Dat is een unieke vogel. Hij heeft alles. Hij is een beetje ouder geworden omdat het een stamvader inmiddels geworden is. Deze heb je nodig om het formaat van de leeswing groter te maken. Want de leeswing was voordien die klein en il in de kop. En door dit soort erbij te halen, ga je die vogel groter maken. Ben ik bij 2 verenigingen. Ik ben nu bij de Nederlandse Grasparkietenclub in de Champion afdeling. En ik ben dan bij de Meijerse vereniging gewoon als een liefhebber van vogels. Nou, dit is een opaline lichtgroene parkiet. En dit is een witte leeswingparkiet. Ze zijn ongeveer 30 dagen oud. 31 dagen oud. En ze zitten nog bij de moeder. Maar die kunnen over een week van de ouders af. Kom maar jongens. Morgens ga ik altijd even naar de vogels kijken of ze goed zitten. Dan ga ik 's middags na het eten eventjes kijken. En dat doe ik 1 keer per dag ga ik ze voeren. Maar dan krijg je zoveel voer dat ze ook voldoende hebben voor de hele dag of zelfs iets meer.
Kijk, en hier heb ik diverse soorten wat ik bij het normale voer bijvoer, omdat er jongen zijn die wat weer iets anders moeten hebben als die wat aan broeden zijn of niet aan broeden zijn. Dat is allemaal verschillend en dan krijgen ze dat weer erbij. Zo, en dan, dit is altijd de laatste kooi die wat ik doe voeren. En dan wordt er altijd nog naar gekeken, zitten ze goed, zijn ze in goede conditie. Zijn ze niet in conditie dat ze iets mankeren, dan neem ik hem eruit en zet ik hem apart in een kooitje met bepaalde voeding. Nou, ik heb net gezien dat er eentje een beetje dik zat. Kijk, en dat hoeft niet altijd te zijn dat hij ziek is, maar je kan ook in de slaap zitten. Maar dan haal ik er toch eventjes uit. Dan heb ik dit netje voor, waar ik dan heel vooral eventjes een vogel mee vang. Kijk, dan heb ik een vogel. En die kijk ik dan. Nee, is toch goed. Dus dan laat ik hem weer los.